Als er een beroep op ons dient wordt, dan zijn wij bereid om daar proactief over mee te denken en tot een oplossing te komen. Dantumadiel wil graag Afghaanse en orenvlechtelingen opvangen, mocht er een vraag komen vanuit het COA. De need voor extra opvang is op het stuit heeg en burgemeester Agricola wil daar graag in helpen, zo zei hij manjetioen in de gemeente in Den Bosch. Mocht de vraag komen, dan zal het om tijdelijke nijbouw gaan. We hebben geen gebouwen die bij spreken klaar staan, bij spreken om mensen op te vangen. We hebben geen grootschalige vakantieparken die leeg staan, die verbruikt worden kunnen. Ja, dan zullen die bij spreken al een apart centrum, een apart locatie, gewoon tijdelijk bouwen moeten om bij spreken deze mensen op te vangen. En daar zou ruimte voor wijzen kennen in Dantumadiel? Dan moeten we zien of er ruimte voor is. En is daar optioneel, zit er in potleert, zou de vraag komen al wat intekenen? Er staat er niks intekenen. En in ieder geval, daarom heb ik gezegd van als dat verzoek komt, dan gaan we daar proactief, gaan we er maar aan de go. Agricola vindt het echt net meer als normaal dat Dantumadiel haar gastvrij opstelt bij de opvang van vluchtelingen. Deze mensen moeten geholpen worden. En in ieder geval, als je bij spreken als christelijke gemeente, als christelijke land, bij spreken mensen bij je onderdoor klappen, dan zeg ik van, dan moet je altijd naar de mogelijkheden zien van, hebben wij ieder plek voor jou bij u in de herberg. En in ieder geval van, als wij dus creatief en innovatief binnen, dan is er altijd een plek in de herberg.